In 2017 is er een voorstel ingediend door de Amsterdamse gemeenteraad, dus de vertegenwoordigers van de inwoners van Amsterdam, met de vraag of de gemeente onderzoek zou willen doen naar de mogelijkheden om een nationaal museum over de slavernijgeschiedenis te openen. Dat was niet een nieuw idee. Eigenlijk al sinds de jaren 70 waren er binnen de Afro-Caribische gemeenschap geluiden over het openen van een museum. Maar ook waren de mensen heel erg vocaal over hun behoeftes en hun wensen als het gaat over het zichtbaar maken en meer vertellen over de geschiedenis. De gemeente Amsterdam heeft geprobeerd om daar ook andere initiatieven in te ondersteunen, eigenlijk vanaf 1999. Een van de dingen was het realiseren van een nationaal monument voor de herdenking van de afschaffing van de slavernij. Dat staat in het Oosterpark in Amsterdam. En daar wordt ook jaarlijks de afschaffing van de slavernij herdacht. Maar ook bijvoorbeeld een monument ter ere van Anton de Kom, een schrijver, maar ook een vrijheidsstrijder tegen het Nederlandse koloniale systeem. Zoals ik zei, in 2017 heeft de gemeenteraad dit initiatief genomen. Het is aangenomen. En waarom? Dat was omdat er urgentie was. Binnen de gemeente Amsterdam werd gevoeld dat er te weinig aandacht was voor dit slavernijverleden. En hoe komt dat? Dat is omdat er te weinig, of eigenlijk vrij weinig, bijna niet, aandacht werd besteed aan deze periode op de scholen. En als mensen niet weten wat hun eigen geschiedenis is, of als mensen niet weten wat de geschiedenis van de nazaten van de mensen die tot slaaf zijn gemaakt is er ook geen erkenning voor het gevoel van pijn, van onbegrip. En dat kan leiden, en dat leidt ook vaak, tot discriminatie, doorwerking, zoals we dat ook wel noemen. En daar wilde de gemeente Amsterdam iets aan doen. En ondersteunde dus dit initiatief om het museum te gaan openen.